Hier achter mij wordt getraind onder leiding van Foppe de Haan. We bevinden ons op het trainingscomplex van Ajax Cape Town, dat Foppe de Haan al 1 seizoen aan het werk is. Hij brengt de jongens van alles bij en krijgt op een andere manier als dat ze wend winnen. Want dat er hier oors traind waar is wel duidelijk. Foppe de Haan beziekt zichzelf meer inbreng krijgen te litten, meer nadenken te litten over hoe ze voetballen matten. En dat is een hele cultuuromslag hier bij Ajax Cape Town. And come a little bit quicker. Come on, hup, and come on Tulani. And now, and run Shabba. In his hands. Nou, en ik moet zeggen dat ze nou langzaam maar zeker wel mij begint te gaan. Als nou juist dat ze, ik neem maar wat, 6 jaar spelen, dan doen ze dat fantastisch, echt fantastisch. Dus de volgende stap is dan, wat ze dus al heel goed kennen, om dat op het veld te doen, in de wedstrijd. Want dat is weer veel moeilijker. Hè? Dus dan kan ze het in een oefening, dus 2 keer rijtje of 1 keer rijtje, en de diepste man op ziekje, en het tempo bepalen, dan hut en dan langzaam, en dan, dat kan ze. En ik maak je erom, het is steeds lichter, en dus het gaat eigenlijk steeds beter. Maar nu is de volgende stap, dus en dat gaan ze nog 1 keer doen of 2 keer doen op het veld, dat van verrek, het werkt. Maar dat is maar 2 keer of 3 keer. En dan is het net 10 minuten, ik zeg maar weer voort. Nou ja, maar dat is in Nederland niks zo. Alleen dat is 10 minuten, 20 minuten. Hè? Dus dat je begint met een team op te bouwen, dat wordt ik een heel kort van dat je dat denken van nou is zat ik graag af. Maar voor iemand die het in dat voetbal zit en die er zo volle doel over heeft, lijkt het nu best wel frustrerend zo nou en dan. Nou ja, dat zijn journalisten, maar ik van de trainer kan je het heel wel volhouden. He, want die idee is natuurlijk wat oors en de best ik wend maar aan oren betere voetballers, zeg maar zeggen. Oh ja, maar dat hoor ik wel vol. Als ik maar het gevoel had dat het beter wordt. Earlier! No, oké. Through it. No, later. Now! Bij Ajax Cape Town beziekt de Haan een goed team op te bouwen. 4 van het Heerenveen. Maar hij volgt het voetbal van zijn oude club nog op een voet. Dat is wel mooi. We zitten les naar de Sjen. En toen een van die wedstrijden speelde zo slecht. En het is ook een waardeloze goaltje. En dus zie ik me deed ergens. En het vonkje zit bij me op een bank. En toen zei de trainer, je kan er toch niks aan doen. Houd er maar mee op. Ja, maar het gaat me wel aan het hart. Het gaat me echt aan het hart. Goddomme, hoe je verdedigen kan en zo verdedigen. Ik denk van jongen. Begin dit seizoen was Trond Solliet ontslaan. Na 1 seizoen en bekerwinst. Foppe de Haan vond de trainingsmethodes van de Noor op zijn minst net efficiënt. Maar ja, na de Haan en Verbeek gooide de club het oer een orenboeg. Nou ja, toen moeten ze dus een totaal iets oors. Nou ja, dat weet ik zo. Maar dat was net een goede keuze, een mini-idee. Maar dat was mijn idee. Van tevoren vond ze dat al? Nee, dat vond ik net. Want ik hier Brugge was voetbaljongen, toen we de trainer van Brugge Solliet en ik vond dus Brugge geweldig voetballen. Dus ik denk van dat moet een goede trainer zijn, zoals kan je net zo geweldig voetballen. Dus je hebt zo'n ideeën, nou, maar dat weer toch. Toen ik hem aan het werk zeg, toen ben ik 1 of 2 keer in de training geweest. En toen denk ik van dit is niks. Het is niks. Voelt niks. Dit is geen trainen. Dit is bezigheidstherapie. En dan het bestuurlijke verhaal. Wat gaat er nou eens mis de Aron Jeren? Riemer had natuurlijk ongelooflijk belangrijk geweest. En Riemer weer voort. Maar wie zien club nou al? Hè? Dus hij probeert op alle mogelijke manieren toch daar invloed op te houden. Hè? Maar net uit de pas erin. Hè? Nou ja, en de jongeren dachten, wat bemoeit me nou met mij? Volgens mij gaan ze maar niet een grote fout maken. Dat is echt de grootste fout die ze maken. Ik praat hier met Aldo van der Laan. Aldo van der Laan is commissaris van Twente. Hij had sponsor geweest en doet samen met de voorzitter van Twente, die dus voorzitter van de Raad van Commissarissen is, Munsterman, doet er het technisch beleid met de trainer van Twente, Messi Trein. En Jan van Hals daar soms bij, dat doen ze. Maar die zitten ik allebei in de Raad van Commissarissen. En dus naar mijn idee, hier ze toen Riemer stoppen is, Riemer gewoon een positie aanmaken. Zeggen oké, Riemer, daar bent dus klankbord, daar ga je zo goed onderhouden, daar zoveel van de markt, daar helft ze altijd de onderzoek kan. Nou, we willen erop hoe dan ik bijhouden en dit is die positie. En daar bent dus adviseur aan alle kanten. En dan ik naar hem, maar dat betekent dat je naar hem luisteren moet, maar net hoeven te dwaan wat er zei. Dat is wel wat oors. Dus, maar wel een positie aan. En zat ze dat bij Twente dus door.
en bij had die traaie man het aardig onder controle. En ook eens langzaam maar zeker trekken ze zich terug en neemt Jan van Halst straks over. Dan ga je het goed in. En bij ons hadden ze zacht naar Riemervoort en dan moet er wat oors komen en die moet ik absoluut oors maken. Zo weet je wel. Nou, en volgens mij werkt dat net. En dan de laatste tijd. De Raad van Commissarissen beslist dat er een voorzitter komen moet die boven de directie komt te staan. De wijze waarop dat gier is ik in Zuid-Afrika net onopgemerkt bleun. Dat ga ik op de televisie, jongen. Nou ja, ik vind dat je dat gewoon het meidje kennen. Dus je hebt wel besloten om het oosten te doen, maar dan hoe je net in een persconferentie die man in de hoeken te zetten op een geweldige manier. Maar dat doe je toch gewoon even, met je 4 en 5 aan tafel zitten. Maar we zijn net tevreden, we vinden dat een goed idee, dat een goed idee, we vinden dat oorsmaat, dat spijt ons verrekt, maar wij zijn, dat is onze verantwoordelijkheid en dat moeten we besluiten. En dan moet je daar maar een communiqué en dan is het klaar. Maar dan hoef je net meestal publiekelijk in de hoeken te zetten. Voorbereiding is halve werk, hè?